4 minuten oer fjouwen is het ondertussen. Dit is Sneun in Friesland. We staan voor het 4e uur van dit programma. Wij krijgen dadelijk contact met Wilfred de Jong. Dan weten we dat het over de sterke Jerke gaat. Daar is van alles over te vertellen, maar één ding is belangrijk. Dat boek, dat skreun is, toch Ties Watman, is clear en wordt uitgebracht en presenteerd. Maar er is meer nieuws van de Jerke. Dadelijk met al die mooie muziek in Sneun in Friesland. We zullen eens eventjes het avontuurlijke wetter opzieken in theorie al eerst. Het avontuurlijke wetter van de sterke Jerke. Goeiemiddag. Welkom bij Sneun in Friesland. Want er speelt het in en oor roen om de sterke Jerke. Sterke Jerke Fjouwer project. Nou, laten we eerst maar eens eventjes het belangrijkste bij de kop pakken. Wilfred de Jong, goeiemiddag. Goedemiddag, Geert. Ja, want wij hebben een aantal weekenden alleen contact gehad met Ties Watman. Dat is de schreeuwer van het boek van de sterke Jerke. Dat boek is klaar, hè? Dat boek is klaar, ja. Het is druk. 9 pallets vol. Ben van de week afgeleverd bij een bedrijf waar we het opslaan. Dus het kan los. En dat losgaan, dat betekent dan dat wij op 16 juni de officiële overdracht hebben van het boek. Dus dat schiet op, Geert. Ja. Nee heb je, ja kun je krijgen. Jawel, en ook in het Fries, hè? Ja, haast, nee, net andersom. Als het dan nou het Nederlands doet en ik het Fries, dan gaat het volgens mij volle vloeibaarder. Dan gaat het stukken beter, denk ik, ja. Nee, dat klopt. Nou ja, nee, kun je krijgen. Dat is, het is een, ik heb het nog net lezen, maar dat zal Griff nog gebeuren. 16 juni wordt het onbeen. Dat gebeurt op het provinciehuis? Ja, op het gemeentehuis. Of het gemeentehuis, sorry, ja. Ja. Nee, wij bieden het aan de kinderburgemeesters. Die zal het officieel overhandigd krijgen. Er zijn 4 kinderburgemeesters in Friesland. Ja. Noordoost-Friesland, het er een, de Waardhoeken, Leeuwarden en Schiermonnikoog. 4 stuks, waarvan we hopen dat ze alle 4 aanwezig binnen. En dan komt nog gedeputeerde Poepjes erbij. En dat zou het officiële moment wezen. De officiële aftrap van het Sterke Jerkeboek. Ja, precies. En die kinderburgemeester, dat is een goed idee. Want dat is de doelgroep wat je hem dan wel weer op richt, eigenlijk, hè? Jazeker. Het is een spannend jongensboek, roep ik altijd, ook geschikt voor meisjes. Geschikt voor de hoogste klasse van de basisschool en de lagere klasse van het voortgezet onderwijs. Die doelgroep moet je een beetje oprichten met dit boek, Geert. Ja, mooi. Nou, dat is fijn dat dat klaarkomen is, maar er is nog wel wat meer aan de hand. Want we hebben eerder contact gehad over de Ipendai. Die koer doe helaas net trok in. Je hebt een nieuwe datum voor de open dag. Ja, 26 juni houden we weer een open dag in 2 gedeeltes. Het eerste gedeelte is voor iedereen. Dus iedereen die zin heeft om langs te komen, die is welkom. Zij het dat ze zich wel aan moeten melden. opendag@sterkejerke.nl. Dat is het mailadres waar mensen het aan kan melden. Opendag@sterkejerke.nl. Dat is tussen 11 en 1 uur op de werf in Harlingen. En daarna hebben we nog open dag voor de genodigden. En de genodigden, dat binnen mensen van de pers, de sponsors, de ambassadeurs, zoals we dat eerder gepland hadden en door corona niet door kon gaan. Nee, mooi. Nou, mooi dat het toch alsnog kan. Het bruist van de activiteiten. Want ik lees ook iets dat alle medische leerlingen van jacht- en skateboard van de Maritieme Academie een lesmiddag invullen op een Jerke. Hoe zullen ze dat doen? Wat is dat? Ja, ze kunnen daar praktijkles op gaan doen. Ze gaan ons helpen bij de opbouw, veronderstel ik. Ik weet niet precies hoe dat allemaal invult wordt. En we zijn zelf ook druk bezig met de bouw. Maar we krijgen dus van allerlei hogere scholen op dit moment een bijdrage. Dus inderdaad van de Maritieme Academie Harlingen, maar ook van NHL Stenden die met de eerste en tweede jaar ons dat helpen. Ja, wat is dat mooi dat het onderwijs, zal ik maar eventjes in ouderwetse termen zeggen, daar mooi op reageert eigenlijk, hè? Ja, en dat is ook onze doelgroep. Hè? Daar hadden we het ook vandaan. Ja, dat bedoel ik, ja. Dat doen we ja, zeker. Dus dat is fantastisch. Nee, we krijgen enorm veel medewerking van de school. Absoluut, ja. Dat is mooi. Nou, even zien nog wat lietsere dingen misschien. Het is wat technisch. Er zijn brandstoftanks onkomen. Ja. Ik bedenk het ook net, maar ik dacht dat je hem op een wienverjaardag zongen. Maar wat maak je maar die brandstoftanks, jongen? Ja, natuurlijk. Wat is dit voor fraude? Wat is dit voor fraude, Wilfred? Shit, weer betrapt. Ik moet oppassen wat ik daar schreef heb. Ja. Ik kom meteen in de hoek van de fraude terecht. Ja, nee, wij ook met jongeren ervaren.
jaren is het natuurlijk wel zaak dat we 2 motoren met 250 pk lang staat achter de sterke jerk hangen. We zullen toch havens in moeten manoeuvreren. Dat doe je niet zuidelijk verkeerd. Als je een beetje logisch nadenkt, dat weet ik in. Ja, jongen, ik zit nog... Ik heb dat nooit meemaken. Die sterke jerken die ik bewust meemaken, die is nooit omkomen. Dus hoe mag ik het weten? Ja, dat ging nog met roeipedals inderdaad. Ja, mooi man. Nou ja, prachtig mooi. Nou ja, al jaar actie toch, hè? Tijdschema's die ik heb het idee dat het al hier wel goed op rit is, hè? Ja, we zijn fantastisch op rit, dat mag ik onmiddellijk zeggen. We kennen nog wel, en dat mag ik misschien even zeggen, we kennen nog wel wat sponsoring. Of sponsoring, wij zoeken nog altijd mensen die ons een warm hart toedragen en donateur willen worden. Ja. Want om heel eerlijk te wezen komt de bodem van de kaart bij ons ook wel een beetje in zicht. Okay. Er worden prachtig sponsors van alle kanten, maar als mensen donateur zouden willen worden, als zou het maar €1 per jaar wezen, graag. Even naar sterkejerken.nl. Daar staan alle gegevens op en dan kun je ons opgeven. Dat zou fantastisch wezen. Nou, het is een fantastisch doel wat wij nastreven. Nou, wij vinden het echt een sympathiek project, dus wij bevelen dit my day on, Wilfred. Hartstikke mooi, ik ben blij met of dat helpt, dat weet ik net. Want ze denken die van Tuin kan lekker lullen, maar hij zoekt het maar uit. Maar het zou samen wat opsmieten kunnen, je weet het net. Ja, zeker, je bent al met 3 man in de studio. Oké. Nou, ik heb het idee dat we dit gesprek dan nog echt beëindigen, Matt. Ja, dat gevoel kreeg ik ook een beetje. Dank voor die bijdrage en we houden contact, Wilfred. Hey, dankjewel. Oké, man. Jo, hoi. Sneeuw in Friesland. Geert van Thun.